is fancy of chun program. Sa lewan nummer sin harain be Comhla Gallico Henley the parabol nicht krike. Sie hat brin in a bechen politica gekke. Be Comhla akamse this area noble. I shin brin demerut politics na leibstache. A gedrast de kjol. I shin kjol file var Charlie MacKerron.
Charlie MacKerron. Comhla Rinn is a fer calling nach Ruckagan Berlin, Huckaga idir China, Argentina is a vigel, where they follow an Eton is on Oxford, had the visas na Bankadach, Malast, Maracanerika Jadul, Ferran, Tayosta, Ushkibehe, Solmorostic, Gaelic politics, Eishan Shan Sherlish, na Joe Healy. Had Dachieke as in Skianach, is on the nation, a high calling in Och, Coe, ha, Syrian noble. Die gaat me zijn naast zitten, dan ging ik mee goede zien als een zo saas. Oh je, in de koers. Nee, maar hij is kun je. Dus is gaat je route zo kurdische gasten met dat je route naar Dalako gasten kan een donation heen voor. Wel, we kunnen zeggen dat daar je en hier jacken met het donation. Maar zijn, aan ik kom al maken we mee kunnen zeggen het leeghoedje met hier en het donation daar hierin is Nederlands keer nog. Wel, aan een weekends dat is in Nederland, dus ik het we mee koik laai en ik op en het donation gach college. Vind je het laatste wie is? Aan mijn picture. Als in Nederland. Aha, dat is een jaar. Ze zien je Charlotte de Juna. Zo logisch kan. Tje, heb ik Ze hebben me wel retired me nu van een company van Rome. Agus hoort me roe naar boeding of golf en ietsjes. Ulke deel gaan nu aan. Agus maar zijn heb boeding of retired. Agus beter company hele goede woon. Agus rein me genoorsen van me kan trang. Hij tien euro's bekken naar aan onze trang in Nederland kutjok. Nu zou ze company houden nog een als lopen naar je. Zo dan net ik kerst wel ja. Tot tijkjes kutje hoort de goeie ha zo'n company en house ik ook nu had zo'n kalapa hokal zo'n dan smoor dus Agus immer percent. Ze wil je zo'n gevaarlijke company zijn als moe naar haar als je raakt je ons echt trang je maar company vaas. Ham is mooi wie me haar zo'n vaas je Agus hier de hachus. Als je Jim je wie ha school basje wie je notor school leert goed jobrug wil je nu zien je haast. En dit koers daar ham het al maken Canada in november lees nu gebehe. Ben me Jake in is toch etter Albanurgas Toronto. Zijn Chivik guys. Chivik so dit. Zij zijn je gedaan zijn hoe graag Nederlands kenigheid als je gedaan ha. Wel ha een company so je just Nederlands ken of je nu company is gebehe ha ik wil count office as na Helenen. Check je. Stinnes me in je gaarschule is je Geno Basque wie halavet. Tussen mode je zit ze zo was je haast dat je een mode in je zeg wel hoe ja koos aan weet je. Wel bisschen de vier in rasterie dag hanel toen aan wist kam studie met de ware. Agus maar zijn als je tot macht rasterie Afrika jazz. Agus een nutty nach Russian college aan een Afrika jazz. Agus een Noors en Jechla ile terug roei aan Canada me aan je jouw Saudi en in Afrika jazz is February is March 3 zaken en het is Afrika jazz is Canada nog was een jong nog dollar hisk of voor getaakt kom maar in Afrika jazz kom maar voor Canada Jim de Afrika jazz well I was a priation August bier gekkel ma August fienen had er vidiane fiene hun koikeer bleven in Karol. So zijn praat je nog eens naar architecture in een kutje tokkelig en bria dutjoch. Agus ze had zo'n iets haar natuurlijk willen aan de stad met de haar hoe doen gals doen je toe. Kies de hachels. Hij de schar ze geep en naatje aan Johannesburg voor de Ubrecht en Kalehoed. Dus hoe graag kijk met haar jullie zien dat je doe is het regekeis. En hoe graag kijk hij zegt gewoon dat je nu je gaat zien aan de kijk en dan heb je ben je een skiën. Ik zou niet gaan hoe je als kijk dat zegt. En nu zeg maar als hier toch maar goorste ons maar we moeten kunnen groot code dat je spie have die aan de film is ik wil u aan een echt is wat code wie kalanjolig het kijk. Zoals je mij kan hem zo. Agus Noorsen van mij als een hele aan faro, zo me mag groei torch
misneach agus de gúne gus a rá a déanamh thula cáilíomh féin a náte bhí crocha géad a státe agus a mis múne go bhfuil ag cúpla mar sin thuh confidence agus bheit Joe over éidir cúteach go horta gála agus a mi crisin gan de go rá an economy as ag éaltach car an lach an a bheit gála básacha goach. So áte sa bí an thuúil fer bhfuil an gána na básacha bí an economy tal sias. Trasúla go gáin an scéach an tris mas deach seáin ru a bhna hachad. Robbie really Robbie smóine get in an scéannach idir ach bheit anmáin bheit úíach am